Hola, mede-expat. Ik ben Jasper van Expat Paperwork. Lekker naar de zon, paella eten op het terras, een goed glas Tempranillo wijn daarbij. Altijd mooi weer en de prijzen zijn nog redelijk. Het leven in Spanje is echt veel beter. Echt? Echt? Een aantal voordelen van Spanje zijn bijvoorbeeld de relaxte sfeer hier. De mensen zijn lekker ontspannen, altijd in voor een praatje en een lach. En er is nog weinig stress. Mooi weer, de zon schijnt hier altijd. En de hemel is helder. Wat ik zelf het allerfijnste vind, is het licht, het daglicht. Dat is anders hier. Het is altijd helder, transparant daglicht. De lange grijze dagen met miserige regen die nooit ophouden, die zijn hier zeldzaam. De natuur en de ruimte is mooi in Spanje. Op veel plekken heb je prachtige uitzichten over enorme grote leegtes. Tijd doorbrengen in de natuur, picknicken, fietstocht maken. Ik kan er zelf erg van genieten. Je ademt hier, zeg maar. Er ligt natuurlijk aan ten grondslag dat het dun bevolkt is. Bijvoorbeeld in Extremadura, wat precies dezelfde oppervlakte heeft als Nederland, wonen hier slechts 1,1 miljoen mensen. Je kan hier goedkoop leven voor degenen die dat willen. Begrijp me niet verkeerd, je kan hier ook best geld uitgeven. En als je graag luxe wil leven, dan kan dat hier ook prima. Alles is aanwezig om dat te doen. Maar de mogelijkheid is hier wel degelijk om ook met heel weinig te leven. Sommige mensen zijn er heel goed in. Ik zou er nog wat van kunnen leren. Maar voor degenen die het graag willen, die kunnen voor weinig geld hier makkelijk rondkomen. En dat geldt ook voor de huizenprijzen. Die zijn eigenlijk nog hartstikke laag. Ook hier gaan de huizenprijzen wel omhoog, maar nog lang niet zoveel als in het noorden van Europa. En als je een beetje geluk hebt, kun je hier een prachtig stekkie vinden voor een prijs die in Europa echt totaal ondenkbaar zou zijn. Spanje beschikt over een hele goede infrastructuur. De snelwegen zijn over het algemeen in goede staat, goed aangegeven. Vervolgens is het eigenlijk bijna altijd wel rustig op de weg, behalve dan bij de grote steden zoals Malaga, Barcelona, Madrid. Daar heb je wel iets van een spitsuur en af en toe is er wel eens een kleine file. Maar normaal gesproken is het echt zeldzaam om hier in de file terecht te komen. Het is een genot om door Spanje te reizen. De ziekenzorg is hier op goed niveau. De specialisten die zijn goed opgeleid. De opleidingen zijn hier trouwens over het algemeen behoorlijk hoog in Spanje, behoorlijk goed. En dus ook de chirurgen. Je bent hier in goede handen in het ziekenhuis. En kan zich zonder meer meten met de rest van Europa. Wat natuurlijk altijd prettig is om te weten dat je in een land bent waar ook dat goed geregeld is. De mensen zijn vriendelijk en ze babbelen gemakkelijk. Ze zijn lekker open. Op elke hoek van de straat kun je een praatje maken of in de bar bijvoorbeeld eventjes een lach of een drankje doen. Toen ik hier net kwam was ik een beetje bezorgd. Ik dacht van nou, ik moet nog zien hoe ze ons gaan ontvangen in zo'n klein dorpje hier. Maar ze ontvingen ons met open armen. Laagdrempelig zou ik het noemen. Spanjaarden zijn geen railschoppers. Maar ze accepteren gewoon wat er is. Ze zijn bijvoorbeeld ook niet zo heel erg druk bezig met de wereldpolitiek. Hoewel ze redelijk goed op de hoogte zijn. Ze maken zich er gewoon minder druk over wat er bijvoorbeeld weer in Amerika wordt geroepen. Spanje heeft een grote economie. Het is een groot land dat heel zelfbewust is. En ze weten heel goed wat ze wel en niet willen. En voor de rest maken ze zich niet zoveel zorgen. Een ander voordeel is dat je hier mooie reizen kunt maken vlak bij je eigen huis. Het maakt niet zo heel veel uit waar in Spanje je woont. Je hoeft nooit urenlang te rijden of te reizen om naar een mooi gebied te gaan. Of een mooi dorpje te vinden. Of een prachtige oude culturele binnenstad te vinden. Je kan gewoon de deur uit fietsen, wandelen, kajakken, iets wat ik zelf graag doe. Of een klein stukje met de auto. En bijna gegarandeerd dat er iets in de buurt is waar je de tijd goed kan doorbrengen. Het is gewoon een mooi land. Misschien wel uniek in Europa. Je kan hier gewoon een vergunning krijgen om je eigen droomhuis te bouwen, zomaar ergens midden in de natuur. Waar kan dat nog in Europa? Het werkt natuurlijk niet altijd, het is niet gegarandeerd dat je hem krijgt en er is inderdaad veel geduld voor nodig. Maar bedenk even hoe dat gaat in de noordelijke landen, daar zijn dat soort dingen meestal ondenkbaar. Nou, en dat geeft natuurlijk weer mogelijkheden om op uniek mooie manieren te wonen en je eigen huis te bouwen. Het regelen van de vergunningen en je door dat soort procedures heen loodsen is trouwens ook iets wat ik graag doe voor andere mensen. Het hoort bij de service van Expat Paperwork die ik aanbied.
Nu we toch nog in zo'n lekkere positieve flow zitten en alle positieve dingen aan het noemen zijn, kan ik je misschien wel overtuigen om ook eventjes een duim te geven aan mijn video en je te abonneren op mijn kanaal. En als je het leuk vindt, ook eventjes een commentaar onder de video achter te laten. Ik vind het altijd leuk om ze te lezen. Ik lees ze allemaal en ik zal ook altijd reageren. Dankjewel. Laat me maar weten wat jij leuk vindt aan Spanje. Of misschien wat je wel helemaal niet leuk vindt aan Spanje. Ik ben er heel benieuwd naar, vooral omdat het verschil tussen reizigers en toeristen, mensen die gewoon van Spanje houden en hier af en toe graag op vakantie komen, die zullen misschien een hele andere kijk op de zaken hebben dan expats die hier al jaren wonen. Oké, is dan echt alles fantastisch in Spanje en heeft het alleen maar voordelen? Nou, dat antwoord kunnen we allemaal wel raden. Maar er zijn ook nadelen van Spanje. Het is natuurlijk niet alleen maar feest en koek en ei hier. Wat zijn nou die nadelen? Het is een andere cultuur. Je zult nooit echt Spanjaard worden. Je blijft altijd import of een buitenlander. En je kunt je eigen roots gaan missen of je af en toe onbegrepen voelen. Je buitenlandse hart, Nederlands, Engels, Belgisch, waar je maar vandaan komt, dat zal altijd je wortel blijven. En af en toe botsen die culturen een beetje en kun je je eigen cultuur missen. Goed, dat is natuurlijk geen nadeel van Spanje, dat is iets waar je zelf aan kunt werken. De taalbarrière is groot. Spanjaarden spreken over het algemeen geen of nauwelijks Engels. Dat is hier eerder een uitzondering dan een regel. En hoewel je je best kunt overleven zonder Spaans te spreken, maakt het alles makkelijker, maar ook leuker als je wel je best doet om Spaans te spreken of het te leren. Nou, dat is dus ook iets wat ik altijd erg aanraad. Hoe meer Spaans je leert, hoe beter en hoe leuker je leven hier wordt. Maar goed, zelfs dan kan het toch een struggle zijn. De ene dag ben je nog hartstikke tevreden met je vorderingen en ben je heel trots dat je die grap hebt kunnen maken bij de buren op de koffie. De andere dag baal je ervan dat je toch weer net niet helemaal begrepen hebt of kon je niet op het juiste moment aan het loket zeggen wat je nou eigenlijk precies nodig hebt. Dat hoort erbij. De winter kan behoorlijk koud zijn. Dat is ook al zoiets waar mensen eigenlijk nooit aan denken. Want aan Spanje denk je aan de zon. En dat heb ik zojuist ook bij de voordelen genoemd. Maar hier wordt het 's nachts gewoon rondom het vriespunt of net iets daaronder. En uiteindelijk worden dus ook de muren van je huis koud en je hele huis. Dus je zult het moeten verwarmen. En je zult hier ook gewoon een dikke jas aan moeten trekken. Daarentegen is de zomer heet. Dat is iets wat natuurlijk wel algemeen bekend wordt. Spanje is heet in de zomer. Juli en augustus zijn echt warm. Ik kan het goed merken, vooral met deze grote lamp op me gericht. Ik heb zelf geen airconditioning in mijn huis. Ik hoef het niet. Ik kan ook zonder airconditioning leven. De meeste Spanjaarden die hebben zelf ook geen airconditioning. Maar er zijn veel mensen die zeggen zonder airconditioning is het gewoon niet uit te houden. Dus de meningen zijn er een beetje over verdeeld. Je zult je levenstempo en je activiteiten wel een beetje moeten aanpassen aan de hitte. Wat verder ook niet zo is, het is niet zo makkelijk om Spaanse vrienden te maken. Er zijn best veel expats die van mening zijn dat het moeilijk is om goede Spaanse vrienden te maken. Echte goede vrienden. Grappig genoeg zijn er ook veel Spanjaarden die in Nederland wonen of in andere landen in het noorden. En die zeggen precies hetzelfde, dat het heel moeilijk is om echt goed te integreren op vriendschappelijk niveau. Nou, dat heeft ook weer iets met cultuur te maken. Je gaat hier niet zo snel wat drinken bij iemand thuis. Of samen eten bij jou thuis. Of samen kaarten bij hun thuis. En dat zijn allemaal van die dingen, dat doen we in het noorden. Als je hier mensen wilt ontmoeten, ga je naar de bar. Of je gaat naar een parkje. Of je gaat naar een feestje ergens buiten op de campo. Dus een stuk grond van iemand. Veel Spanjaarden die vinden het geweldig om in een buitenhuisje, wat ze samen met de familie hebben, de hele dag lekker te eten en te drinken en te kletsen en te lachen en muziek te maken. Dat zijn de plekken waar je hier vrienden maakt. Of je gaat samen sporten, dat kan ook goed. Maar het binnenshuis, in je eigen huis, dat is hier eigenlijk vooral voor het gezin zelf of voor de directe familie. Dat is hier van oudsher al zo. Dat heeft iets te maken met de geschiedenis van Spanje. Iets waar ik nog een keertje uitvoerig op in zal gaan. De meeste immigranten die nog moeten werken, zullen hier moeite hebben om een baan te vinden. Het beste kun je een baan zoeken bij een andere buitenlandse werkgever. Of zelfstandiger worden, een je eigen activiteit beginnen. Of een eenvoudige baan accepteren in de agrarische sector.
dat meestal hard werk is en voor een laag salaris. Maar je moet ergens beginnen. En als je helemaal een beetje ervaring opdoet en ook weer beter Spaans leert zo, komen er vanuit daar vanzelf weer nieuwe ideeën en nieuwe kansen op. Maar het is niet zo makkelijk. Er zijn hier ook arbeidsbureaus waar je kunt inschrijven. Daar zullen ze van alles van je willen weten, je diploma's en je curriculum natuurlijk. Maar dan nog, verwacht niet dat het telefoon meteen rood gloeiend staat met aanbiedingen. Je zult er zelf hard achteraan moeten gaan. Bedenk wel dat op de Spaanse werkvloer is de arbeidsethiek en het salaris anders dan je mogelijk gewend bent. Er is meer hiërarchie. Degene die hier boven je staat, die zegt gewoon wat je taak is en die zul je zo moeten uitvoeren. Er is weinig onderhandeling over mogelijk. Ik wil niet zeggen dat ze je slecht behandelen. Dan kom je aan bij die winkel waar je dat ene schroefje nodig had, anders kun je je klus niet afmaken, is die dicht. Ja, dat overkomt ons allemaal vaak. De openingstijden zijn hier anders. En tussen 2 en 5, en in de zomer als het heet is tussen 2 en 6, zitten de meeste winkels dicht. Goed, als je dat helemaal weet, dan kun je er rekening mee houden, toch? Alleen op de een of andere manier overkomt het me nu, ik woon hier bijna 20 jaar, nog steeds af en toe dat ik dat eventjes vergeet. Oké, dus dan ga je 's ochtends tijdens de openingstijden naar de winkel. En dan nog altijd gebeurt het soms, minder vaak natuurlijk, maar soms is het dan toch weer dicht. Wat is er aan de hand? Nou, het kan best zijn dat de eigenaar gewoon even geen zin had om open te gaan. Of dat hij nog ergens een kopje koffie aan het drinken is en dat je eventjes een poosje moet wachten bij die winkel tot hij komt. Of dat je hem even moet bellen. Heel normaal hier. Of dat er een familiefeestje is waardoor ze die dag gesloten zijn en geen briefje op de deur. Of er is een feestdag waar heel Spanje, of in ieder geval jouw provincie, van op de hoogte is, behalve jij. De bureaucratie vertraagt alles. Dat is een ding wat absoluut waar is hier in Spanje. De bureaucratie is niet alleen erg lijvig en traag, je moet daar ook je weg in kunnen vinden. Maar behalve dat het groot is, is het ook gewoon anders. En daardoor lijkt het allemaal nog groter dan het is. En in augustus bijvoorbeeld gebeurt er helemaal niks. Wat dat betreft is het natuurlijk ontzettend handig als je iets voor elkaar wilt krijgen. Als je iemand kent die de taal goed spreekt en die jou goed begrijpt, maar ook de Spaanse bureaucratie. Iets waar ik overigens trouwens graag bij help, want dat is precies waar mijn bedrijfje Expat Paperwork over gaat. Buitenlanders helpen met hun papierwerk en de bureaucratie. Oké, dan gaan we nu naar de conclusie. Is het zo dat alles beter is in Spanje? Nou, dat hebben we net al gezien, dus die vraag is al achterhaald. Is het dan gemiddeld beter in Spanje? Dat is denk ik een hele persoonlijke vraag. Als ik voor mezelf spreek, ik denk inderdaad dat alles bij elkaar opgeteld het leven heel goed is in Spanje. En ja, ik zou het beter durven noemen. Datzelfde hoor ik ook van veel andere expats. Misschien is het niet voor iedereen, maar ik denk dat veel mensen hier een goed leven kunnen vinden. Er zullen ook mensen zijn die na verloop van tijd denken, wow, ik weet het nog niet zo net en toch een thuisland weer gaan missen. Hoe beter je weet wat je kunt verwachten van je nieuwe land en hoe duidelijker je beeld is van de situatie waar je in terecht zult komen, hoe meer kans dat je emigratie succesvol zal zijn. Dus wat dat betreft alweer een goede reden om meer van mijn video's te gaan kijken. Dankjewel. Hasta luego, compañeros. En dan is het nu tijd voor El postre del video. Hola, Yape. Hola. Hey, wilde je nog wat zeggen? Hola, hoy es tu cumpleaños, ¿no? Pues mira lo que te tengo, un regalito para ti. Felicidades. Dankjewel, schoonmoeder. Wat lief van je. Ik zal deze mooie blouse dragen in de video.